Nu is hij aan het filmen. Nu is hij aan het filmen. Dat is niet goed, hè? Kijk hoeveel commotie voor één man. Kijk hoeveel commotie. Hij bloedt helemaal. Film zijn hoofd. Film zijn hoofd alsjeblieft met Biggie. Film zijn hoofd. Film zijn hoofd. Hij bloedt. Hij bloedt. Film zijn hoofd. Pas op, want hij mag jou provoceren, maar jij hem niet. Dus... Ik wil weten wie mij heeft geschopt. Ja, maar ik wil weten wie mij heeft geschopt. Deze. Ik wil weten wie mij heeft geschopt. Wie heeft me geschopt? Deze. Ik wil jou niet stemmen, want jij hebt mij geschopt. Ik heb jou geslagen. Jij hebt mij geschopt. Nee. Ik heb getuigd, jij hebt mij geschopt. Nee. Die verschopt. Welke? Hij. Maar die politie. Wie daar? Ik wil zijn dienstnummer. Nee, vriend. Jij betaalt belasting ook. Ik mag jou uitgeven. Ik wil zijn dienstnummer. Hey Michael, vraag zijn dienstnummer, want hij heeft mij geschopt. Hij heeft mij hier met Eén man. Geen bloeden. Dat ligt kapot hoor. Deze. Oh, je moet me achterleggen of niet? Huh? Kijk, we gaan rijden. Ik wil zijn. Blijf knipperen met jou. Er moet wel iemand bij. Ik ga er wel bij. Nee, jij kan er niet bij. Ik heb er zelf last van, ik ben zelf verder.